ruim 3200 wandelaars kwamen zondag over de finish van de avondvierdaagse. Voorzitter Germy Thiele bleek positief terug op de 65e editie. Ondanks alle hectiek, met name vrijdag de 13e, we hadden het eigenlijk kunnen weten. Na de eerste dag bleek het al behoorlijk warm te worden. Dus we hebben onze maatregelen moeten nemen. En ja, dan is het vooral lastig om iedereen op tijd te bereiken dat de routes aangepast worden. Want hoe komt zo'n besluit tot stand? Ja, uiteraard zijn we er zelf bij om te kijken wat de weersomstandigheden doen. En dat geldt zowel voor de hitte als voor eventueel onweervoorspellingen. Houden we nauwlettend in de gaten. Op het moment dat we denken dat we maatregelen moeten nemen, doen we dat als bestuur gezamenlijk en ook in overleg met het Rode Kruis. En welke reacties hebben jullie ontvangen op deze keuzes? Heel veel positieve reacties, mensen die het zeker begrijpen. Af en toe wel wat verwarring over welke route moet ik nou lopen. Maar uiteindelijk heeft iedereen kunnen wandelen en daar gaat het om. Ook burgemeester Michiel Uitenhaag was aanwezig om het défilé af te nemen. Heel leuk. Gisteren en eergisteren was het nogal warm voor de kinderen. Dan moesten ze ook iets minder lang lopen. Maar de voorzitter had op de Pelemaas TV gezegd: ik wil een beetje water voor de kinderen, omdat ze het zo warm hebben. Dacht ik, ja, dat kan de burgemeester ook. Dus ik heb vandaag een beetje water voor de kinderen meegenomen. U heeft flink voor verkoeling gezorgd? Ja, flink, maar in ieder geval een klein steentje bijgedragen. En ik moet zeggen, de meeste kinderen vonden het wel leuk. En een aantal gingen ook zelfs mij ook weer een beetje verkoelen. Hè? En hoe vindt u zo'n evenement als de avondvierdaagse? Dat is heel erg leuk, heel bijzonder hè. Het hele land is er eigenlijk van dinsdag tot vrijdag, dat we het hier al jarenlang van donderdag tot zondag doen met een compleet défilé. Waar ik nog een rol heb om de kinderen het défilé af te nemen. Ja, dat is heel bijzonder. Grote compliment ook weer voor de organisatie dit jaar. Voor de komende jaren voorziet het bestuur wel in een aantal uitdagingen. Waar we nog wel even naar moeten kijken, want ik merk dat heel veel muziekkorpsen af gaan haken. En dat vind ik echt jammer. De kinderen hebben 4 dagen gelopen, verdienen een mooie intocht. En dan verwacht ik ook dat ze op een nette manier binnen kunnen komen. Ja. En hebben jullie een idee hoe dat komt dan tot ze afhaken? Ja, we horen langer van de muziekkorpsen dat de leden ouder worden. Het lopen met de instrumenten, zeker als het warm is, wordt toch een probleem. Ja. En met de vrijwilligers? We hebben zo'n 60 tot 70 vrijwilligers, medewerkers noemen wij ze. En daar kunnen we het ieder jaar toch weer mee wegzetten. Maar je merkt wel dat er wat terugloop is en dat we altijd wel wat handjes kunnen gebruiken. En zijn er nog specifieke plekken dat je handjes kunt gebruiken? Ja, met name de routebegeleiders, de verkeersregelaars. Met name op die routes de mensen die daar willen ondersteunen. Daar zijn we altijd blij mee als mensen zich weer aanmelden daarvoor. En in het bestuur kunnen we ook wel weer wat mensen gebruiken.